Dat was Puff Daddy met het nummer Missing You. Zeer toepasselijk natuurlijk, want wij gaan al die evenementen die dus niet doorgaan, die gaan wij missen. U kunt nog steeds bellen naar ons en dat op 06-5570-4857. Henry, doe eens rustig, joh. Zal ik het nog een keer rustig doen, Jan? 06-5570-4857. Naar dat nummer kunt u appen of bellen, mocht u nog nieuwtjes hebben, een plaat aan willen vragen of wat dan ook. Ook kunt u natuurlijk skypen naar ons en dat kan via www.komoptv.nl. Ja, en dan hoef je niet voor thuis te zijn, dan kun je ook gewoon op werk doen. Of... Absoluut, dat kan gewoon op de iPad. Ik vind toch dat je vanmorgen wat anders bent dan anders, maar ik denk dat je chagrijnig bent. Nee, ik ben nooit chagrijnig. Ik ben sports nooit chagrijnig. Ik weet dat jij... Je bedoelt dat we verwacht hadden dat we wat meer sport zouden krijgen, onder andere het voetbal. Ik weet dat jij een fan bent van een bepaalde club, waar dat ik geen fan van ben. Nee. En je had gehoopt dat je dit jaar nog feest kon vieren dat ze kampioen zou worden. Ja. Maar dat is nu klaar, hè? Want er wordt in ieder geval voetbal. Dat gaan we nog afwachten. Want het zou maar zo eens kunnen dat ze in september nog die competitie af gaan werken. Maar dat is aan de KNVB en alle overkoepelende organisaties. En ik heb al begrepen dat daar binnen de KNVB al druk overleg over wordt gevoerd. En dat gaat dan ook weer met de UEFA en noem het allemaal maar op. Dus ja, we gaan het wel horen en we gaan het wel zien. Voorlopig is dat 1 september geen voetbal mogelijk. Denk je nou gewoon... Oh, wat in. Ja. Er loopt een plaatje door, Jan. Ja, nee, er belt iemand. Dat is mijn vader. Oh, nou. Is op, pak hem eens op. Hallo, pa, met Jannes. Met wie? Mijn vader moet, die belt mee. Ja. In de uitzending. Pa. Ja. Ja, mijn moeder is dat. Ha, dag ma. Dag jongen, ik wil graag een plaatje aanvragen. Ja, want je zit nog, ik ben nooit in de uitzending, hè? Je zegt dat ik kan het nummer, Henry zegt dat ik kan het nummer draaien, dus ik daar hek in me doen. Ja, draai maar. Nou, dan moet je in mijn plaatje draaien voor het Maggie, wat folders rondbrengt in Steenwijk West. Die gooit de folders door de deur en toen had ze er een klein briefje bij in gedaan. Hou vol, blijf gezond en hart is erop van de folderbezusters. Nou, dat vond ik zo leuk. Ja, dat is hartstikke dus dan moet je daar in mijn pleitje verdraaien, draai maar wat. Dat werd draaien wat. En we gaan ook proberen te achterhalen wie dat meisje is. Ik weet niet precies wie. Ik denk dat haar moeder ene van Bakker is, van de Vlaatseweg van vroeger. Maar ik ken haar verder niet. Goed, maar we gaan op onderzoek uit. Dankjewel. Ik hang er nu op en ik kom vanmiddag in Langers. Ik kom goed zwaaien bij jullie. Doeg. Jo, doei. Dus dat is mijn moeder. Ja, dat is typisch Steenwijk. Dat is ene van Bakker. Oh ja, prachtig. Maar het is wel mooi, dus. En dat gaan we ook in doen. Dan gaan we eerst dat plaatje draaien van de meisje. Ja, dat gaan we inderdaad doen. En wij doen een oproep aan alle mensen in Steenwijk West en verder buiten. Er is een meisje, een dame, die folders rondbrengt. En daarbij ook nog een extra briefje doet aan de bewoners van Steenwijk West. Van hou vol, en ik denk aan jullie. Het is een topmeisje. En wij zijn op zoek naar dat meisje. Ja. We willen weten wie ze is, want dan gaan we haar in de uitzending halen. We gaan naar Eren, want dat is top. En voor haar, ik weet niet hoe dat meisje is, Henry. Dus dan is het weer, als ik een plaatje moet draaien, dan is het altijd weer lastig van wat hij dan weer doet. Hè. Ik weet een heel mooi nummer. Ik weet echt, en ik denk dat mijn moeder daar weer van moet gaan lippen. Maar dat mogen we niet doen. Dit is een nummer dat echt bij dat meisje past, want wij... Ze vinden het geweldig wat zij allemaal doet. Speciaal voor de folder rondbrengster van Steenwijk West, het volgende nummer.